Vanavond staan we stil, terwijl de zon zakt aan de hemel en het licht langzaam wijkt voor de nacht, vallen ook onze stemmen stil. Op deze moment van bezinning, moment van het nadenken over het verleden en de opdracht voor de toekomst. We staan stil bij hen die hun leven verloren in oorlog, bij hen die vochten voor vrijheid, bij hen die werden vervolgd, gedeponeerd, vermoord om wie ze waren. We herdenken en in zachte licht van deze zonsondergang voelen we hoe broos vrede is, hoe kostbaar menselijkheid blijft. Namens de regering van Aruba spreek ik mijn grote waardering en diep respect uit voor al diegenen die voor onze vrijheid hebben gestreden. Die het mogelijk hebben gemaakt dat wij vandaag hier in alle rust en vrijheid bijeen kunnen zijn. In het bijzonder spreek ik mijn dankbaarheid uit aan de familie van onze verzetsheld, Boy Ikuri, aan de leden van de Camarada Aruba, aan de veteranen, aan de leden van de Arubaanse schutterij. U bent hier vanavond. U bent niet vergeten. U vertegenwoordigt allen die gestreden hebben voor vrede. Allen die hebben gevochten en hun leven hebben opgeofferd voor onze vrijheid. Voor recht, voor menselijkheid. Mijn moeder was Joods. Ze overleed in 2006. Ze heeft de oorlog zelf niet meegemaakt, maar ze droeg het verdriet van haar volk. Ze voelde in haar botten de haat die tegen haar mensen was gekeerd. Ze leefde met de echo van onuitgesproken pijn. Bij ons thuis was haar beste vriendin een survivor, een overlevende van de Holocaust, mevrouw Engels, tante Jet. Zij droeg met haar de pijnlijke geschiedenis van de Holocaust en de oorlog. Op haar hand gemarkeerd met nummers die haar nooit zullen vergeten wat zij en haar familie hebben meegemaakt. Dat is het verwoestende van haat. Het reist door generaties heen. Het laat sporen na in het hart, in de ziel, in het vertrouwen tussen mensen. Vandaag leven we in een wereld waar opnieuw de taal van dreiging klinkt. Waar de logica van de wapenwetloop terugkeert. Alsof we niets geleerd hebben. Waar het lijkt alsof wapens onze bescherming zijn. Maar dat zijn het niet. Niet wapens beschermen ons. Wat ons werkelijk beschermt zijn de deugden die we delen. Geloof, hoop en liefde. Naast de liefde, gemeenschapszin. Het vermogen om in een andere, de medemens, te blijven zien. Ook als die ander anders is. Juist dat is onze echte verdediging. Die deugden moeten weer wortel schieten. In alle lagen van onze samenleving. In de klaslokalen, op het sportveld, aan de keukentafel en in de politiek. Laten we de universele menselijkheid weer centraal durven te stellen. Laten we elkaar aankijken en zeggen, we kunnen beter dan dit. We moeten beter dan dit. De zon mag dan ondergaan, maar de nacht hoeft niet donker te blijven. Licht leeft voort in herinnering. En uit herinnering groeit richting. Want het licht mag bij ons niet doven. Het is aan ons om verder te dragen, om het aan de volgende generatie door te geven. Helder, warm en zonder verlegenheid voor zachtheid. Tot slot wil ik mij richten tot de jonge generatie. Jullie zijn hoeders van morgen. Laat je niet verleiden door cynisme of onverschilligheid. Durf zacht te blijven in een harde wereld. Durf rechtop te staan voor vrede. Ook als dat betekent dat je tegen de stroom in moet gaan. Jullie dragen het licht verder. Niet in woorden alleen, maar in daden. In keuzes. En hoe je omgaat met elkaar. En hoe je de wereld vormgeeft. De toekomst is geen erfenis. Zij is een opdracht. En ik heb vertrouwen omdat ik in jullie geloof. In de geest van mijn moeder. In de geest van allen die het licht in donkere tijden bewaarden, zeg ik. Laten we opnieuw kiezen voor het goede. Voor wat ons mens maakt.
voor de kracht van liefde boven angst. Voor het vertrouwen dat we samen een betere en andere wereld kunnen bouwen. Dank u wel.